doel van Haring en Hummus is om vluchtelingen in Nederland samen te brengen met hun Nederlandse buren. In Sint-Anne-parochie, ja, eigenlijk dat mensen elkaar beter leren kennen, dat mensen een keer een praatje maken. Want er is ja, letterlijk een kloof, het AZC zit boeten Sint-Anne en toch wennet iedereen in Sint-Anne. Nou, wij zijn hier omdat we graag een praatje willen maken met mensen in de Sint-Anne-parochie en ze willen vragen van, goh, hoe is het nou eigenlijk om in Sint-Anne-parochie te wonen? En wij vragen en hoe het eigenlijk is, ja, god, wat is kenmerkend van Sint-Anne-parochie? En dat doen wij om eigenlijk een praatje aan te knopen om ja, dan iets meer over het project te vertellen, waarbij we eigenlijk hun eigen inbreng heel erg nodig hebben. Want wij vragen die mensen dan om samen te komen op een joen met mensen uit het AZC. Dus we hebben een heel mooi boek mee. Dus de slogan is leer ons Sint-Anne-parochie kennen. Want dat kennen we net natuurlijk. Nee. Wat zo'n jou meer boete stenen vertellen kennen over het dorp en hoe de mensen hier. Wij gaan straks een joen organiseren waarbij we wat mensen uit het AZC hebben en mensen uit Sint-Anne-parochie. En die we eigenlijk litten kennis maken. Dat is een beetje het idee. De eerste jonne is sowieso een algemene kennismaking. En daar zal de organisatie vooral in hun eigen hand lezen. De tweede jonne is het wel de bedoeling dat iedereen die het meedocht iets meebrengt. Dat die input had in de jonne. En dat kan iets heel lieds wezen. Dat bijvoorbeeld een vrouw mij die zit bij een haakclub hier in het dorp. Dat die iets zien leert van wat ze maakt en wat ze mooi vindt en wat haar bezighoudt. Maar dat kan ik een gerecht wezen of iemand die als intermezzo tussen de gangen een gedicht voordraagt, wat heel belangrijk voor hen is. Maar het gaat er in feite gewoon om dat we de mensen kennen leren, toch dat ze iets inletten van zichzelf. En wat is jouw ervaring met het AZC? Ben je er wel eens West? Ik ben er nooit geweest, maar ik heb er eigenlijk nooit geen negatieve berichten over. Nee, dat zit er gewoon. Sommige winkeliers die hebben wel eens problemen mee, dat jij ik ja. Nee, van tevoren. Ik wil toch van, god, het is een onderwerp waar mensen heel verschillend toe denken. En dan, ja, als je dan toch een meer negatievere reactie krijgt, dan zie je toch altijd wel even van, oh ja, wil je even weer weggeskut. Dat heeft eigenlijk meer te maken met hoe mensen, ja, eigenlijk meer een mens die ze net kennen. En dat gaat helemaal niet per se alleen voor asielzoekers of vluchtelingen, maar dat gaat gewoon naar buren toe. Net iedereen heeft behoefte om iedereen te kennen. Sommige mensen die zijn eigenlijk heel bewust die op zichzelf. En daar schrik ik soms wel eens van op. Dat ik denk van, goh, maar het is toch eigenlijk heel leuk om iets over elkaar te weten.